dames en heren, de lint aangehangen. De eerronde begint. Voorop Challe 4-5-4. Ho even. Even stap. Jammer. Jammer. Ik ben Harm van der Meulen. Ik ben 68 hier. En mijn taak is hier als ringmeester om te beheren dat het gebeuren in de ring correct en keurig gebeurt. Die is 73, de laatste. Nou heb ik het, hè? Hier. 84, 81, 87, 78. 77, 76, 85. Ik ga de volgorde bepalen. Uiteindelijk zou die hinders die naar binnen, maar als je die op tijd binnen helje, die te bruut, maar dat die er inderdaad uit gaat en dat de tijden die we ongeveer mee krijgen in geheel, had die ik wat klapje. Nou ja, je zet dan de hinderste plak natuurlijk en dan wacht je al dat de lenten binnen en dan let je zich weer oren gaan. Rijn, wil je opstellen? Hoe ben je hier inrollen? Ja, dat is eigenlijk een beetje van oerlevering. We zitten in een hele hinderfamilie, laat ik het zo maar even zeggen. En ik ben denk ik een dikke 15 jaar in begonnen als ringmeester. En eerst dus ik ben achter begonnen, laat ik het zo maar zeggen. En langzamerhand ben ik dus nu in de hoofdpiste. En hoe heb je dat voor elkaar gekregen? Nou, doordat de jaren dood waren en nou ja, helaas is er een keer van overleden, dus dat is net zo leuk geweest. Dus zodoende ben ik in de hoofdpiste gekomen. Nou ben je nou net een beetje bescheiden, want je moet toch ook wel wat kennen worden, dus ja, dat zeg wel, maar je hoeft ook net groter te doen dan je binnen, want je kent natuurlijk net alleen nog. Het is wel mooi dat ik in de hoofdpiste, maar dat ik geen aansturing krijg van andere ringmeesters, dan wordt het een merkend. Heb je ook wel tijd om te genieten? Ja, zeker wel. Ik geniet er ook wel van. Want ik bedoel, als dat net zo is, dan heb je direct een aardigheid met ons. En zolang je het mooi vindt, nou ik vind het dan prachtig, dan moet je ook de dwaan blijven. Maar zodra je zegt, nou met jaren, ik leeuw het wel, dan moet ik passen. Als die tijd maar wist. Maar ik geniet je er best wel van. Oh meneer, het is niet de bedoeling dat u in de ring bent. Nee. Ja. Het is de bedoeling wel dat je de hele dag scherp blijft. En het is ook een beetje de bedoeling dat we een beetje uitkomen op een tijden op het eind. Want dat zij zo wordt, zal ook dan kunnen we de kampioenskeuring uitzenden op Friesland. Maar dat willen we ook graag natuurlijk, als dat echt zo is. En dat hing natuurlijk wel een hele product van u ook al. Wij hebben gekozen voor kampioen 4,95 €. Ja, ja. Ja, ja.